En dan voor nog een vijfde klasser in een andere klasse spelen in een Zoetzendgebied. En dat is Ruiver. En die zijn koploper in de vijfde klasse E. Ook zij stevenen dus af op het kampioenschap, maar moeten dan wel blijven winnen. Afgelopen zondag gingen ze uit Veerheuver. Die speelden de uitwedstrijd in Kessel. Vorig seizoen speelde Ruiver nog in de vierde klasse en kostte voor geneten van prachtige derbies, onder andere tegen buurdorp Bezel en tegen Zwamen. Onderling werden uitgemaakt welke van die drie ploegen degradeerde. En uiteindelijk trok Ruiver aan het kortste eind. Zij degradeerden naar de vijfde klasse en werden ingedeeld in een ploeg met vooral Noord-Limburgse tegenstanders. Wie Kessel, daar begint Noord-Limburg ook. En dat was de tegenstander van afgelopen zondag. En al binnen een paar seconden kwam Ruiver op voorsprong. 0-1 dankzij Pim Rijnen. Daarna zakte de wedstrijd ook een beetje in. Ruiver creëerde te weinig kansen en Kessel was niet bij machten om datzelfde te doen. Kessel staat in de middenmoot en is niet een hoogverleger dit seizoen. Ruiver daarentegen is koploper en zij haalde al 33 punten uit 13 gespeelde wedstrijden. En in Kessel werden ook gewonnen, want vlak voor de rust besliste Bram Smeets de wedstrijd met deze treffer. 0-2 voor Ruiver. En ondanks de eretreffer van Willem Kruik in de tweede helft voor Kessel, zou de wedstrijd dus eindigen in een 1-2 overwinning van Ruiver. En zo ligt Ruiver in de vijfde klasse E nog steeds op titelkoers.